Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcastriege over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie en welkom bij de 9e aflevering van het Zilveren Wetter. De 10-delige podcastriege van Omroep Friesland over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. In de aflevering Song kwamen wij met de componist Piet Post voorzichtig om in de moderne tijd van de muziekgeschiedenis van Friesland. En in de vorige aflevering, deel 8, hebben wij eerst de traditionalist Bernard Smilde en daarna de moderne componisten Anne Vogel en Wim D. van Lichtenberg behandelen. Die haar wichtigste werk stamt uit de tweede helft van de 20e eeuw. En dat wils wij 8 afleveringslien begon binnen in de tweede helft van de 16e eeuw bij de componist Jacques Vredeman in de Renaissance. Wij binnen dus al mooi eind op streek. Beert, waar en waar was het in deze op één na laatste aflevering van het Zilveren Wetter eigenlijk schaven? Wij zetten in deze aflevering Jochen terug met 3 componisten die het in de traditioneel neemde tweede helft van de 20e eeuw ook haar wichtigste werk maken hebben. Dat wil net zeggen dat die 3 stik voor stik de muziektaal van de moderne tijd aanhingen. De eerste toondichter die wij dadelijk behandelen zullen, Hendrik van der Meer, kiest bijgelijks per vast geen modernist nemen. In het werk van het andere 2, Johan de Wit en Henk Alkema, zitten daarvoor wel een soort moderne elementen. Maar woest dus beginnen met Hendrik van der Meer. Die ken ik vooral van de Bennefeskes. Ja, Willem. Doe en ik komen in deze aflevering eerst even al hier en dan in uw bandjes. Do Willem, helpt mij alle keren voor het opnemen van deze podcast met de auto op van mijn pleats in de Wielstrieper polder. En dan kon stevast achterom, oer de kolk, terug de jeddere boeties door. Dan heeft dus besten, vooral hen, guiden en skiep, al begroeten. Daarom, nou allereerst, maar een liedse variant op mijn eigen voorname Beert, Hendrik van der Meer en zijn hielen doen nog jonge huishouding in Efter de pleats van Omke Geert. Efter de pleats van Omke Geert zit een grauwe berg in de sneeuw. Zijn de bergen snuit? Hoe kom ik hier uit? Tak, tak, zei de hin, nou hast die zin. Efter de pleats van Omke Geert zit een grauwe berg in de sneeuw. Zijn de bergen snuit? Hoe kom ik hier uit? Tak, tak, zei de hin, nou hast die zin. Kwek, kwek, zei de ein, ik hiet al zijn. Efter de pleats van Omke Geert zit een grauwe berg in de sneeuw. Zijn de bergen snuit? Hoe kom ik hier uit? Tak, tak, zei de hin, nou hast die zin. Kwek, kwek, zei de ein, ik hiet al zijn. Mine min zet ik in, hoe komst erin? Efter de pleats van Omke Geert zit een grauwe berg in de sneeuw. Zijn de bergen snuit? Hoe kom ik hier uit? Tak, tak, zei de hin, nou hast die zin. Kwek, kwek, zei de ein, ik hiet al zijn. Mine min zet ik in, hoe komst erin? Bobo, zei de ko, hoe komst er nou? Efter de pleats van Omke Geert zit een grauwe berg in de sneeuw. Zijn de bergen snuit? Hoe kom ik hier uit? Tak, tak, zei de hin, nou hast die zin. Kwek, kwek, zei de ein, ik hiet al zijn. Mine min zet ik in, hoe komst erin? Bobo, zei de ko, hoe hast dat nou? Miauw, miauw, zei de kat, dit is mij wat. Stap, stappen, stap, dus Omke Geert. Helle koude berg uit de sleet. Zijn de bergen snuit? Nou ben ik eruit.
Ik zou in die haast zitten efter de plaats van Omke Beert. Maar daar kom ik de laatste tijd wel heel vaak efterom. Maar nee, dit wie een Kees, Rinske, Gerbrich, Terke, Wietse, Heid Hendrik en men Bijtske van der Meer in efter de plaats van Omke Geert. Een prachtige gesteerpelend bennenveske. Maar Beert, hoe kwam Hendrik van der Meer nou eigenlijk bij die bennenliertjes? Willem Hendrik van der Meer had zijn hele leven lang eerst en meest een onderwijsman geweest. Het noemen van zijn correct, efter de plaats, staat op de cd Retteketet Tjeng Boom, Diegel 1 uit 1992. Op die cd staat een selectie van 38 veskes die de familie van der Meer, ze wenden in Guayengeer, tussen 1974 en 1990 zong voor Omroep Friesland. Die veskes wie een onderdeel van de Squal radioprogramma's van Lietse Band. In 1994 kwam er ook nog een Retteketet Tjengboom deel 2 uit, maar daarop nog eens 34 bennenveskes. Die veskes waren ook al jaar publiceren in prachtig illustreerde boeken. En in 2001 kwamen er nog maar liefst 100 zo'n bennenveskes bij op de respectievelijke cd's Deuntjes voor die deel 1 en Deuntjes voor die deel 2. Nog één voorbeeld van zo'n prachtig bennenveske van Hendrik van der Meer. Dat generaties van Frieske squalband maar grut worden binnen. De fanfare. Mooi, die sfeerloeden erbij. Het is een koor van Allegeer Squalband. Maak een reclame voor de fanfare. Een liedje van Hendrik van der Meer. En het is te vinden op de cd Deuntjes voor die deel 1 uit 2001. Beert, nou ben ik wel van die vent. Daar stek altijd bij wat verteld door het leven van de componist. Hoe zit dat in dit geval? Ja Willem, dat zal ik wat Hendrik van der Meer onbelangrijk ek doen. Hendrik van der Meer is binnen in Bantegeer op 4 juli 1938. Na zijn onderwijzersstudie lei hem ta op wat er de meeste negentoon hier: muziek. Hij studeerde schoolmuziek, Sint-Wurg heet die opleiding docentmuziek, aan het conservatorium in Grijns. In 1971 werd er ongesteld als muziekdocent aan de Christelijke Pedagogische Academie de Him in Snits. Maar die beneming kreeg er de kans om invloed uit te oefenen op het muziekonderwijs op een legere scholen in Snits en Wiede omkreten. En die kans Willem had er hem net ontkomen laten. Hij wist zijn studenten net alleen de liefde van de muziek en het muziekonderwijs bij te brengen, maar zorgde er echt voor dat die toekomstige onderwijskrachten nieuw Friestalig materiaal om handen kregen. We hebben daar al 2 voorbeelden in liedvorm van jaren litten. Grote bekendheid kreeg Hendrik van der Meer terug het jongspel, zeg maar de musical, Jozef Master Dreamer van Tim Rice en Andrew Lloyd Webber. De Engelse titel wie Jozef and the Amazing Technicolor Dreamcoat. En Piet-Jan Sikkema en Willem Bijker hielden die in het Fries oerzet. De Friese versie, met aanpassings terug en onder leiding van Hendrik van der Meer, werd terug zijn PABO-studenten in 1987 en 1988 op verschillende plekken in Friesland 15 keer op een plank gebracht. In 1987 werd de musical op LP Fastline en in 1994 kwam er een CD van uit.
En van die cd nou dit prachtige slotnummer. Wij kennen het zonder dream. Doch de eren teert, ik sluit de blinden om weer te vinden. Mijn dream van doe, mijn dream die wie te slieten, mij wat verweten, dat ik kunsten hier. Ik droeg mijn jas, mijn goud bestutsen, de kleuren sprutsen, mijn jas weer goed. In het eerste zoen, de dag ontbreken, de vraat wat wekken, mijn dream weer goed. Een tongerslag, een bliksemskicht, daar vliegt mijn dreamjas uit het zicht. De kleuren waren flits en veel en ik bleef alleen oer. Ik wil opnieuw mijn dreamen dreamen. De vraag is juster. Ik dream hem licht. Ik stek hem op. Wij zullen dreamen. Wij dreamen dream van een nieuwe vrouw. Jou, mijn jas waarom dat ik weer dreamen kan. Wij kennen zonder dream. Jou, mijn jas, mijn dream. Wij kennen het net zonder dream. Hoe weer wil je dat hebben? Nou, live-opname, dat weer duidelijk te jaren. Dat zijn de studenten van Pabu de Him uit Snits, onder leiding van Hendrik van der Meer. Het is het slotnummer uit de toch van der Meer ongepaste, zeg maar bewerken musical Jozef Master Dreamer van Tim Rice en Andrew Lloyd Webber. Beert, dit weer dus een bewerking, toch Hendrik van der Meer. Wat houdt zijn eigen werk als componist van Grutte Meesken zou al in? Willem, Hendrik van der Meer had in dit, ik net de min, zoals je het neemt, muziek voor Grutte Meesken schreeuwen. Tje, in 1991 richtte hij het koor Auke Raukes op, dat zijn 20 leden telde uit de hele legeen. Dat is de krieten om zijn doetijdse wemplak Gwainge hinnen. Dat koor zong lieden uit Friesland Jongt, maar Hendrik van der Meer schreeuwen, noten dat koor een keer hier, daar zelfs ik nieuwe lieden voor. Die lieden kwamen uit op 2 cd's van Auke Raukes. Hoe zou ik net van Friesland jongen in 2000 en liet in eigen taal net zwijgen in 2005. Van de eerste cd nou dit nummer, op tekst van Freek Dam. Het Dwarp. Als
Het koor Auke Raukes, onder leiding van Hendrik van der Meer, zong een compositie van Harm dirigent Het Dwarp op tekst van Frederik Dam. Beert, dit lied klonk mij tegen, zwiet loedig in de eren. Is dat lekker in het gehoor lissende een handelsmerk van Hendrik van der Meer nou eigenlijk? Ik denk dat dat zonder meer wel Sissekist Willem. Hendrik van der Meer is een componist van mooie wiezen. Ze is net volle dissonanten in zijn composities jaren. Dat wie als bij zijn bandliedjes van de jongste band. En dat is extra in zijn composities van volwassen mensen. Hendrik is een mensenman. Hij wil een breed publiek bereiken. En dat doet er ook als componist van kerkenmuziek. Van 1993 aan maakt Hendrik van der Meer namelijk min of meer vernijende kerkenlieden met de dichter Epidam. Dam schreeuwt de teksten en Van der Meer de muziek. Ze maakt zowel Friestalig als Nederlandstalig werk. Hark je nou naar zo'n prachtig lied van die twee. Hoe zullen wij van vrede jongen?
Een in die prachtig lied van Hendrik van der Meer en Happy Dam. Hoe zullen wij van vrede jongen? Het waard uitvierd door Kamerkoor Capella 92 en vocaal ensemble Meldijen. Onder leiding van Gerben van der Veen. Beert, was er nog meer over Hendrik van der Meer, Sisse? Willem, over Hendrik van der Meer en zijn oeuvre en al zijn activiteiten zoals een jongvolgend programma mooi te kennen. Maar ik wil het wat nou onbelangrijk hier eerst maar bij litten. Hoe hokkercomponist woest dan nou geer? Willem, wij zullen het hebben over Johan de Wit. Johan de Wit is een jaar jonger als Hendrik van der Meer. Hij was binnen op 12 oktober 1939 in Minnetskeer. Na zijn gymnasiumexamen studeerde Johan de Wit eerst wis- en natuurkunde, maar schakelde in 1964 uur op muziek. Aan het conservatorium van Grijns studeerde er accordeon en muziektheorie. Zijn einddiploma haalde er aan het conservatorium van Zwolle. Na dit kreeg er een aanstelling als docent aan de Ljouwerter Muziekpedagogische Academie. Van 1990 aan weer haardvakdocent muziektheorie en van 1994 aan haardvakdocent accordeon aan het conservatorium van Grijns. Later weer haardvakdocent accordeon aan het Koninklijk Conservatorium in Den Haag. Hij dirigeerde ensembles die als Brouwers Accordeonorkest, hier lang van 1963 aan 2011 en een verskaat van ad hoc ensembles. Johan de Wit zijn compositorisch werk is behoorlijk omvangrijk en van allerhande soorten. Het accordeon speelt er een wichtige rol in. De Wit zijn composities binnen op wel aardig wat loedragers verslaan willen. En daar wil ik nou, min of meer chronologisch, een paar van ta klinken brengen. Te beginnen in het jaar 1984. Toen verschijnde Johan de Wit zijn driedelig werk, Een Fries in de Balkan, voor 2 sopranen en accordeonorkest, op de LP Dwarmje van notabene de legendarische Friese folkgroep Ierholt. Harkje nou naar het titelnummer Uit Een Fries in de Balkan.
Een minder bekend nummer van Ierald, dit keer mij Brouwers Accordeon Orkest. Het wie een Fries in de Balkan. Op tekst van Berber van der Geest en op muziek van Johan de Wit. Dat is de componist, waar wij het nou in deze podcast hebben. Beert, wat had de Wit eigenlijk nog meer schreeuwen? Willem Johan de Wit componeert in uiteenrende stilen en voor onderscheiden ensembles. Een letterlijk toonaanjaand werk in dodecafonische stil is bijgelijk zien oeren nog tijd voor stem, accordeons en slagwerk. Beert, mag je me even uitlezen, wat is dat nou weer? De dodecafonie? Dodecafonie, ik wil uitspreken als dodecafonie, Willem, is een tolve-toonstechniek die in Friesland vooral Wim D. van Lichtenberg, Dirk Dekker en Johan de Wit in werkje. Het is een door Arnold Schoenberg in 1923 ontwikkelde compositietechniek die berijst op een likwaardigens van de 12 tonen in het octaaf. Er is geen tooncentrum in de Rieke die de componist, in ons geval dus Johan de Wit, geerstalt als basis van zijn compositie. Elk van de 12 tonen komt maar één keer in die Rieke voor en moet net jeder weer te klinken komen voordat de oren 11 tonen onbaar, dus aan de beurt west hebben. Harken maar eens naar dit fragment uit Johan de Wit zien oeren nog tijd. Denk om, er zit wat roes in, want het is een live-opname. Een tik is een tel, is een slinger in de ronde van de tijd. Waar is het? Hoe is het? Dat is een raad. Dat is een raad. Er komst el Tag, wer ist
Je hebt een accordeon-ensemble, slagwerk en Ere Kuper, bariton sprekstem. In het eerste en tweede part van Oeren nog Tiet, op tekst van Berber van der Geest en muziek dus van Johan de Wit. Beert, door zei dus van dit fragment dat Johan de Wit in uiteenrennende stiel componeert. Wat maakt het er eigenlijk nog meer? Willem Johan de Wit het ik componeren voor alleen accordeons, had ik al zei. En verder een mis van vrouwenstemmig mengt koor, wargel en liedsorkest. Een fantasie en burleske voor hambooi, fluit en piano. Een koraal met variaties voor braasband. Een passacaglia en fuga voor twee piano's. Een werk voor wargel onder de aparte titel Catalo voor mij. Lieden van koor en Willem lieden van jongstem en piano. Ik wil nu bij aansluiten nog twee van die vocale composities van Johan de Wit jaren laten. Allereerst een voor jongstem en piano. En dat is een wichtig lied, Willem, want daar is de titel van uw hele podcastriege Het Zilveren Wetter aan ontleend. Het is een tekst van de meest componeerde Frieske liedtekstkrooster van alle tijden, in zowel de lichte als de klassieke jenstige muziek. Ze heet Boukje Witsma. Boukje Witsma was binnen op 1 april 1946 in Reduzem en verstoor op 29 december 2022 in datzelfde Reduzem. Ze had van onschatbare waarde geweest voor de ontjouwing van het Frieske liedrepertoire. Haar tekst van Het Zilveren Wetter uit 1980 gaat zo. Het Zilveren Wetter. Het zilveren wetter heint het laatste jocht. God houdt de zieken in. In amerij is alles stil. En wacht het. Sjuch, hoe een vierde vogel naar de ierde vlucht. Hartje nou, op muziek van Johan de Wit, naar het lied Het Zilveren Wetter. Uit de cyclus Fjouwer Boetenlieten van Boukje Witsma wie dit het tredelied, Het Zilveren Wetter. Het waard uitviert door Jenny Heisma, sopraan, Rix van der Kooi, piano. Johan de Wit componeerde de pianomuziek in 1994. Je hebt er lang op wachtje matten, maar het titelnummer van uw podcast riegen je hem dus lang omlet in deze nieuwe aflevering van Het Zilveren Wetter. En dan hoeft ik nog een koorlied van Johan de Wit Jerlitten, Beert? Ja, Willem. Als laatste van Johan de Wit nog een koorstuk van hem. Het wordt uitgevoerd door de Snitserkantorij onder leiding van Bob Bruksma en had als titel Ene.
Voor de veroring werd een wat toegankelijker compositie van Johan de Wit. Ene uitvier terug de Snitse kantorij. De tekst weer van Berber van der Geest. Beert, de woest is meenemen naar het werk van nog een Frieske componist. Waar is het? Willem, dat is Henk Alkema. Henk Alkema is, correct als Boukje Wietsma, net meer onder us. Hij was binnen op 20 november 1944 in Haas en stoor op 4 augustus 2011 in Utrecht dus. Henk Alkema studeerde piano aan het Koninklijk Conservatorium in Den Haag bij Leon Ortel en in 1977 orkestdirectie bij Willem Frederik Bon en daarna bij Salt Diaki en Huub Kerstens. Zat het gong met een soort muzici die het in de vrije 60e jaren van de 20e eeuw groot worden binnen, wie Henk al in studietijd warber in de raad van het jazz en improviseren muziek. Hij maakte ook een soort opname bij verschillende landelijke omroepen. Henk Alkema wie mooioprichter en componist-pianist van de theatergroep Honolulu. In 1978 was hij docent op een muziekpedagogische academie in Ljouwert. En in 1983 was hij ook docent compositie op het Utrechtse Conservatorium. Later was hij daar coördinator lichte muziek. En van 1994 tot 1996 werd hij daar zelfs waarnemend directeur. Henk Alkema was ook visiting artist op het Berklee College of Music in Boston en op de School of Fine Arts van de Universiteit van Montana. Hij stier internationaal dus goed op een kaart. Tussen 1970 en 1984, Willem, joeg Henk Alkema hem helemaal in het Frieske muziekleven. Zij weer van 1980 tot 1984 dirigent van het Ljouwerter toonkunstkoor Concordia. En hij wie een soort op een paard als pianist met de cabaretier en theatermaker Hessel van der Wal. Hij maakte voor Van der Wal ook een soort composities. Liekes disse, tien beter witten in. Waar mat ik mij mijn vragen hinnen, zolang er zo'n soort mensen binnen, die alle vragen van haar stitten, maar vol altijd een antwoord weten, wat dan? Dan wil ik mijn eigen wijbe stripje beter weten in. Het is mijn wijze van hoe lipje beter weten in. Eeuwig en erfelijk het beter weten, ik had er geen verduusje in. Ik wil mijn eigen holle stjittertje beter weten in, tje beter weten in. Zal leer ik van mijn zere plakken, van alle flaters die ik makke. Ik wil net in het vooral kant en kleren, bezochte pleisters accepteren, want dan wil ik mijn eigen paden ziekje beter weten in. Al mij dat vaak een doel heeft, likje beter witten in. Geen orde, geen plat woorden, paden, geen wissigheid in skin. Ik ben mijn eigen barricade, tje beter witten in, tje beter witten in. Ja, ik werd christen-democraten, zal jouwend in haar eigen praten. Of dus aanneem de liberalen, die het graag us heer en veer bepalen. En dan de arrivière socialisten, tje beter witten in. Lid haar idealen kistetje beter witten in, tje beter witten in. Geen een van haren dwatte kiezen beter bij de win. En dan vergeet dat ze verliezen, tje beter witten in. Dwaande voor al mijn eigen glorie, roepen ze alle zilver oorje. Maar enkel stiepen on us list, ja, bedrog en list, ik wil net mij dwaan. Maar hoe krijgt dat soort dogs nog stemmen, tje beter witten in. Om us wezen te ontnemen, tje beter witten in, tje beter witten in. Ze zeggen dat ze voor us vjochtje, maar dat houdt niet in. Onze slochte paden slochtje, tje beter witten in, tje beter witten in,
tien better witten in, tien better witten in. Hessel van der Wal zong met begeleiding van Martin van Dijk op piano Tien Better Witten In. Een compositie van Henk Alkema. Beert, dat wie een stevige toets die Martin van Dijk oorslog op die pianopartij. Ja, Willem, dat het goed jet. Onze compositie kist heel goed vernemen dat Henk Alkema wend wie om ek voor zeeltjes en theater te componeren. En daar moest de efterste riegen van het publiek al berikken kennen. Dan moet de piano in dit wel wat steviger ontslaan worden om het maximale effect uit de muziek te halen. Henk Alkema zijn oeuvre Willem bestaat verder uit onder meer kamermuziek, balletmuziek, filmmuziek, symfonische muziek, theatermuziek, songs, liedencycli en 2 opera's. De laatste opera hier is titel Bonifatius op een libretto van Peter ten Uyl en ging in september 2004 in Ljouwert in première. Voor die opera kreeg Henk Alkema de Bernlefprijs 2005. Doe en ik hebben het daar in een 1-op-1 van Noorderwien op 4 juli 2024 al gewonnen. Zijn wichtigste bijdrage onder de muziek in Friesland leverde Henk Alkema likwijls met het componeren van de opera Rikst in 1990 op een Engelse tekst van Mark Valencia, die trageert van der Meer in het Fries oerzet wie. Alkema zijn muziek bloot in Rikst volsluin tonaal, maar maakt het wel op een vrije en ongewone wijze gebruik van gewone, bekende elementen. Met name in de behandeling van het orkest doorblikken dat er het vak als componist in de vingers hier. Hark je maar eens naar de begeleiding door het Noord-Nederlands orkest van de personages Fokje, Simke en Tjitske in. Daar is die sled uit die opera Rikst.
Beert, wat een dynamiek in de orkestpartij. Ik heb bewondering voor dirigent Jacques van Steen. Die moest dat allegear maar onder controle houden. Dit wie het NNO als begeleider van de personages Fokje, Simke en Tjitske uit de opera Rikst. In Daar is die sled. Die drie personages waren oorsvertolken toch respectievelijk Dini Buis-Santing, Hester Dam en Eleonora Volkert. Beert, binnen wij nog alleen maar Henk Alkema als componist? Nog net al heel dag wel. Rinnende deze riege podcast heb ik namelijk van Gon Harkes te jaren gekregen dat er wel een heel soort Friestalig songrepertoire in zit. Daarom besluiten wij deze 9e aflevering van het Zilveren Wetter met nog een liedcompositie van Henk Alkema, maar nu op een Nederlandse tekst van Hessel van der Wal. Het is het prachtige lied Kind uit 2002. Uitviert door Hessel van der Wal, met begeleiding van een combo onder leiding van pianist Martin van Dijk. Harkje nooi, Kind. Ik heb een kind verloren, het is al lang geleden, toch is het nog een reden voor dagelijks verdriet. Ik heb een kind verloren, het ligt al diep begraven en ik werd gehavend toen het leven liet. Er ligt een kind begraven en net als iedereen kreeg het een mooie steen. Een ijskoud monument. Er ligt een kind begraven. Ik huiver nu, ik merk ikzelf, ik werd te zerk. Maar ik raakte eraan gewend. Ik werd de steen op het graf van mijn wezen. Ik werd de steen op het graf van mijn jeugd. Ik zit gebeiteld, want er staat op mij te lezen. Hier ligt een kind, vermoord tot eer en deugd. Ik heb een kind verloren en ik als hypochonder, ik lijd daar dagelijks onder, mijn lijf vol zagerijn. Ik heb een kind verloren en als ik zo zal sterven, laat ik een handvol scherven na en een hart vol pijn. Er ligt een kind begraven, toch ben ik heel mijn leven in de grond een kind gebleven. Maar ik durfde het niet te zijn. Er ligt een kind begraven, ik trachtte het te ontlopen, maar ik breek het graf nu open. Ik laat mezelf weer vrij. Weg met de steen op het graf van mijn wezen. Weg met de steen op het graf van mijn jeugd. Er is te veel, veel te veel om te vrezen. Ik wil mijn vrijheid voordat ik ben verstard. En mij Henk Alkema zijn compositie Kind uitviert door Hessel van der Wal en een combo onder leiding van Martin van Dijk besluiten wij nou deze aflevering Jochen van het Zilveren Wetter. Beert, nog één aflevering te gaan. Waar en wat zitten in uw laatste aflevering te zien? Aflevering 10 van het Zilveren Wetter zal gaan over het leven en werk van nog 4 Friese componisten. Namelijk Kees Bielstra, John Eskes, Martin Pals en Rikst van der Kooi. De 2 eerstnemen hadden een soort inspiratie uit de pop- en rockmuziek van haar tijd. De 2 laatstnemen hadden inspiratie daarvoor komt uit oude muziek, respectievelijk modern romantisch repertoire. Want aflevering 10 van het Zilveren Wetter.